Het oude Rabobankgebouw in Burgum krijgt dit hier een nieuwe bestemming. Het grote gebouw kwam verliezen hier te keep en waard kocht door 3 ondernemers. 12 maanden lien. Toen kreeg ik een mailtje in de inbox van we kunnen bieden op de Rabobank. Nou, dat heb ik me net wakker zitten laten. Ik ben er gelijk morgen gongon en we gaan bad inchinnen. En het is het mooiste bad worden, het is dus gunt. De eigenaars willen van de bank een zoenencentrum meidje, maar ik romte voor oren ondernemers. Atema had zelfs een praktijk voor fysiotherapie en had al een soort ideeën. Nou, een aantal behandelkamers, een grote oefenzaal. En ik wil samen met nog een stukje mentaal en een stukje voeding het totaalplaatje deel zetten waarmee ze komen kunnen om een beter zelf te worden, zeg maar. De komende maanden zal er verbouwd worden, afhankelijk van hokkerbedrouwen en rond te hieren willen. Er is plakken nog, maar er komen al een soort onvragen binnen. Ja, dat gaat heel goed. Ik wist het zelf eigenlijk nog niet eens. En toen hingen we de eerste berichtjes al in de inbox. Dus dat gaat hartstikke mooi. We gaan nog een mooie spandoek op het gebouw zetten. En de vlaggen hingen hier bovenop het gebouw. En dan werd die zeker wel te zien.